duurzaam, speelt dat bij jou in de gemeente een rol? Ja, absoluut. Absoluut speelt het bij mij een rol. Ik ben straks een jaar wethouder en mijn credo is niet langer schrijven en lullen, maar doen. Ja, er wordt hard gewerkt aan duurzaamheid. Maar mijn programma heet Duurzamer Hogeveen. Want als we dat duurzaam Hogeveen zouden noemen, dan zou ja, een beetje gearriveerd uitstralen dat je er al bent. En wij willen gewoon juist, het kan altijd nog duurzamer uitstralen. Ja, we gaan focussen op energie van de inwoners. En voor de rest laten we even zitten, focus aanbrengen. En wij proberen de inwoners zo gek te krijgen om met energieopwekking en energiebesparing aan de gang te gaan. We moeten een wereld achterlaten voor een generatie die na ons komt. En als wij voordoen aan kinderen hoe we de wereld verprutsen, dan moet je niet gek opkijken dat zij dat ook gaan doen en dat we drie, vier generaties verder een heel groot probleem hebben. Nog groter dan nu. We gaan straks de provinciale statenverkiezingen hebben. Daarna ontstaat er een bestuursprogramma. Is dat wel groen, Henk? Dat is wat mij betreft zeker groen. Dat zal ik ook opnemen in mijn overdrachtsdossier. En wij zetten wat dat betreft hopelijk het beleid gewoon voort. En dat is dat we Drenthe graag willen profileren als een duurzame provincie. Een groene provincie. Waar het goed leven, werken en wonen is. En waar het vervolgens daar de bijdrage ook door de provincie, maar ook door de gemeentes en eigenlijk alle inwoners geleverd moeten worden. Ja. En deze duurzame dates zijn er ook een bijdrage aan.